Ik vind het heel erg fijn dat we een eigen aula hebben, want dan zitten we niet tussen alle bovenbouwers. Nou, ik vind het heel erg fijn omdat je niet gelijk naast de vierde en vijfde klasse zit. En je zit gewoon met je eigen leeftijdsgenootjes. Op de basisschool ging ik altijd om 8 uur dan naar school. En nu hoef ik pas om 9:10 op school te zijn. Tot 2:30, dus dat is wel heel fijn. Mijn rooster is best kort en dat vind ik fijn, want zo heb ik genoeg tijd voor mijn huiswerk. Het huiswerk kan je ook heel veel in de les doen, want de docenten geven heel erg veel de tijd om ook je huiswerk te maken. Ik had het aan het begin Frans zo veel moeilijker bedacht, maar het is eigenlijk omdat je aan het begin begint niet zo moeilijk. Ik vind sowieso wiskunde en Frans, dat zijn echt één van mijn lievelingsvakken, omdat ik er ook wel goed in ben en ik hou ook vooral veel van talen. Sommige vakken heb je ook gewoon al gehad op de basisschool. Maar je hebt bijvoorbeeld geen rekenen meer. Dat is eigenlijk veranderd op de middelbare school in wiskunde. Nou, het was eerst heel even wennen en nu, ik ben er eigenlijk al wel aan gewend. En als je hulp nodig hebt bij een vak, kan je naar de startuur of je kan het gewoon aan de docent vragen. Als je nog iets niet helemaal begrijpt, kan je naar de startuur en dan gaan ze het je nog een keer uitleggen. En dan kun je, en dan misschien dat je het dan beter begrijpt. Ik heb 2 pauzes en als ik sportklas heb, dan heb ik 3 pauzes. In de pauze ben ik eigenlijk altijd met mijn vriendinnen en dan gaan we altijd lekker kletsen. We maken dan af en toe ook wel gewoon TikToks, dat was super leuk. En ja, we eten en drinken natuurlijk ook wel. Je kan gewoon binnen en buiten. Je kan ook voetballen, tafeltennissen en ook gewoon binnen in de aula zitten. Ik doe zelf art performance. Dat vind ik fijn omdat ik dan wat meer mensen in de school ken. De sportklas is dat je met een groep kinderen ga je gewoon allerlei sporten doen om de week op elke vrijdag. En de sfeer is eigenlijk echt super fijn, want je maakt echt sowieso heel erg snel nieuwe vrienden. En ik ben ook echt best wel goed bevriend met sommige docenten, want ze zijn echt super aardig. En als je iets is, kun je ook gewoon altijd bij ze terecht. Ik vind de sfeer in het Deelstein College heel gezellig. En ik heb ook het gevoel dat als je bijvoorbeeld de weg kwijt bent, dat je dat gewoon aan iedereen kan vragen. Kom allemaal!